Nou ja, we hebben als predikanten, als voorgangers, als dominees, als rabbi, hebben we onze zorgen geuit over de veranderingen in de maatschappij. Dus het maatschappelijke vlak. Hè. We zijn verantwoordelijk voor het geestelijk welzijn op Aruba. Maar het geestelijk welzijn gaat ook heel vaak samen met het sociale welzijn. We hebben gedacht aan de We hebben gedacht aan de armoede die er op Aruba is. E pobreza ta hopi grandi en eta mishi differente area nan di nos bida. Dus de armoede hebben we aangeraakt. We hebben aangeraakt het belang van het onderwijs in de scholen. Want ook het onderwijs in de scholen, daar zien we een verharding en een verandering. Wat wordt er aan onze kinderen geleerd als ouders thuis hun best doen om steeds hun kinderen te beschermen voor bepaalde dingen van de maatschappij en van de wereld? Hoe kunnen ze dat ook volhouden op de scholen en als er in de klaslokalen andere informatie en andere waarden en normen worden gepresenteerd, als het bijvoorbeeld gaat over seksualiteit en seksen en geaardheid. We hebben genoemd de onderste laag van de maatschappij, dus de mensen die het minst verdienen, dat ze zo hard moeten werken en eigenlijk geen tijd hebben om hun gezin op te voeden. Omdat ze gewoon 2 banen werken en geen eigen huis kunnen betalen. Dus in die zin allerlei moeite hebben. En als dan ook nog eens alle sociale activiteiten van zo'n doelgroep worden weggenomen. Hè, als de stranden worden gesloten voor het publiek en worden weggegeven aan bijvoorbeeld de grote hotels. Dan is dat een zorg die we hebben. Niet zozeer dat het gaat om de stranden, maar om de tijd die je als gezin samen kunt doorbrengen in de natuur. Parkie Arikok is onbetaalbaar geworden. Dat zijn natuurlijk maar kleine dingen, maar ze zijn een schakeltje in de grotere dingen. We hebben ook gesproken over de scheiding tussen kerk en staat. Dat we in een maatschappij als die van ons altijd de mogelijkheid moeten kunnen blijven houden om ons geloof en de waarde van ons geloof te kunnen blijven uiten. We zijn als kerk, als gelovigen, als christen, hetzij als kerk, hetzij als individu, als volgeling van de Heer Jezus, zijn we natuurlijk wel het geweten van de maatschappij. Dat betekent niet dat de maatschappij hetzelfde moet denken als ons, dat kunnen we nooit verwachten. Maar de kloof is zo groot geworden door de polarisatie, ook hier op Aruba. En we hebben echt een roep gedaan om dat gat wat er ontstaan is in het laatste jaar, 1,5 jaar, om dat gat toch weer kleiner te maken. Om nader tot elkaar te komen. En dat we ook als gelovigen een plaats, want het is een grote groep waar we over spreken. Een grote groep mensen op Aruba hangt een religie aan, hangt een geloof aan, leven met de Bijbel. En dan is het ook belangrijk dat zulke waarden en normen gehoord worden. We zijn ontzettend dankbaar dat al dat soort aspecten kans hebben gekregen om voor het voetlicht gebracht te worden bij de formateurs. En we hebben een geweldige grote hoop en een verwachting dat we ook gehoord zullen worden, zoveel mogelijk als dat kan natuurlijk. Was homohuwelijk ook ter discussie vandaag? Het homohuwelijk is in die zin niet gelijk ter sprake gekomen, maar de zorgen omtrent de verandering in de maatschappij en de verandering van het zicht op bijvoorbeeld hoe een huwelijk zou moeten zijn en hoe een gezinssamenstelling zou moeten zijn, daar is natuurlijk wel, daar is wel een kleine aantekening van gemaakt. Het heeft geen zin om verdeeldheid te zoeken, maar veel meer zin om die eenheid te brengen. En we hebben ook echt de nadruk gelegd op, we zouden heel graag een zegen zijn voor de regering. Niet alleen maar de luis in de pels, maar ook de zegen die dus echt kan bidden voor de regering. Een adviserende rol kan hebben in zo'n mate dat al het werk wat gebeurt door de kerken, dat dat ook gezien mag worden. En dat dat ook ruimte krijgt in het denken en in het beleid van de overheid. Dus als zodanig is dat niet echt aan de orde gekomen. Maar we hebben natuurlijk wel zoveel mogelijk zaken die ons bezorgd maken aangehaald. Een kleine toelichting erop is dat ik, als een van de weinigen die vanmorgen hier was, mijn taak is een taak die ik van de overheid heb gekregen. Ik ben een publieke dienstknecht, een ambtenaar. En als ambtenaar wordt er van mij gevraagd dat ik mijn werk nauwkeurig en goed doe. En met toewijding doe. Nou, en dat, met heel mijn hart zet ik me daarvoor in. Maar door de verandering in de maatschappij en door de verandering van de visie op het huwelijk is dat wel een klein ding natuurlijk. Dat ik aan de ene kant geacht word
om de Bijbel uit te leggen. Dus niet om mijn eigen verhaal neer te steken of af te steken. Maar om de Bijbel uit te leggen. Wat staat er nou in een bepaalde tekst? En hoe kan ik die tekst nou toepassen in de maatschappij van vandaag? Het is te kort door de bocht om te zeggen, God is liefde en alles is liefde. Dus laten we met elkaar Kumbaya gaan zingen. Dus hoe kan ik aan de ene kant de taak hebben om te preken wat in de Bijbel staat. Dat bepaalde dingen zonde zijn of bepaalde dingen niet heilzaam zijn voor de maatschappij. En tegelijkertijd, de wet is zodanig veranderd, bijvoorbeeld als het gaat over het homohuwelijk, komt dat straks niet in conflict met elkaar. Net als wat we in Nederland hebben gehad, de weigerambtenaren, zou het betekenen dat ik straks verplicht word om een homohuwelijk in te zegenen. Of een huwelijk tussen, om het beter te zeggen, tussen mensen van het gelijke geslacht. Mijn persoonlijke overtuiging laat dat niet toe. Mijn geloof laat dat niet toe. En de Bijbel laat dat niet toe. Kan het zijn dat ik dan nee zeg? Nou, dat zijn zorgen die ik heb. Maar daar staan we niet in lijnrecht tegenover elkaar. We staan naast elkaar om de overheid te dienen. En ik ben er ook van overtuigd dat de overheid gekomen is om ook de maatschappij te dienen. Dus zo op die manier met elkaar proberen we constructief te kijken, hoe kunnen we nou vooruit? In mijn optiek is dat natuurlijk alleen maar met de hulp van God. En met de hulp en de steun van elkaar. Dat ook al denken we anders en ook al zijn we anders en al verschillen we wezenlijk van bepaalde opinies en van bepaalde basale normen en waarden, we kunnen elkaar toch vinden in het elkaar dienen door de liefde. Geloof, hoop en liefde. De meeste is de liefde. Echte liefde.